What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de Hyped Limited exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En natuurlijk, jullie weten het al, ik hoef het niet te zeggen. Ik sta hier niet voor niks. Of tenminste, ik zit hier niet voor niks. Ik heb weer een dope sneaker voor jullie. Het is ietsjes minder dan wat vorige week en de vorige weken zijn gebeurd. Maar het is nog wel iets interessants. Dus let's get right into it. De Weekly Windup van week 13, 13. Let's gizzy. De SB Dunk Low Fly StreetWear Gardenia moet deze week uitkomen. Fly StreetWear is een skate store in Shanghai, China. En de founder, Jeff Han, die was echt een hele grote representative or inspiration of een catalyst voor de streetwear en de skate culture in China of specifiek Shanghai. Dus ik neem aan, de invloed is ook nog in andere delen van China geweest. Waardoor hij dus al deze tijd al bezig is. Als het goed is al vanaf 1999 is hij al bezig met zijn brick and mortar skate store en influencing the skate culture in Shanghai. En de SB Dunk Low is echt wel dope. De inspiratie daarvan is, back in the day when he was skating through the streets of Shanghai en zo, waren er this specific flower, de gardenia flower. Dus een white flower with like long petals en dan heb je ook nog de green leaves of a plant heb je er ook nog erbij. Maar die flower is echt blijkbaar heel bekend in Shanghai. Dus in all those streets that he was skating on back in the day, heeft hij echt veel van die bloemen gezien. En dat wou hij dus verwerken in deze SB Dunk Low. En een andere is, er zijn blijkbaar ook heel veel fragrances in bepaalde straten in China, in Shanghai. Echt perfume en luchtjes fragrances dat hij ook allemaal had meegemaakt. En dat wil hij ook nog op een bepaalde manier verwerken in de sneaker. Nou, ik heb die sneaker al gelukkig in hand gehad. Maar I do not smell the different fragrances van dus al de winkels, al de perfume winkels wat hij langs heeft geskate. Dat he remembered de nostalgie van al die geuren en zo. Maar de materialen ervan en de kleuren ervan, die kloppen gewoon wel. En de extra accentjes ook nog bij de swoosh en bij de heel counter en zo, die zijn allemaal dope. Want alleen de materialen al zijn premium. Je krijgt ook nog rope laces erbij die ze al ingeveterd zijn. En if you don't like the rope laces, dan heb je ook nog basic laces of de standaard laces die je bij een SB Dunk Low krijgt. Ook nog in het wit als extra laces bij de sneaker. If you're with the friends and family, of ik weet niet of het een specifieke friends and family is, of dat het specifiek een Shanghai release is, maar die komt dan in een basket with like a ribbon over it, maar met een hele packaging erbij. Dus niet wat je standaard meestal krijgt dus van de sneaker app. Maar all in all, deze is echt wel een dope SB Dunk Low. Het heeft een dope verhaal met die Jeff Han en de fragrances en de bloemen when he was skating in Shanghai. Dat ze dat allemaal heel mooi in hebben verwerkt in de sneaker. De materialen zijn dope. I mean, this is overall a dope sneaker. I cannot tell you right now what it's gonna do on the resale, maar if you get the chance to get this sneaker, I mean, on feet is waar deze moet gaan. Maar dus dat peeps, dat was de Weekly Windup van week 13, week 13, week 13. Laten we maar gelijk verder gaan met de recap van last week to see what happened with the exciting sneakers that came out last week. Let's get right into this. De Jordan 4 SB Pine Green was verleden week uitgekomen. And that was really a sneaker that I wanted. Jullie weten het al, ik ben echt wel een grote Jordan 4 fan. En de eerste keer dat de Jordan 4 met een SB samenwerking doet, I mean, that was a sneaker that I really wanted.
De kwaliteit van deze sneaker is gewoon dope. De kleurencombinatie van deze sneaker vind ik ook gewoon dope. I mean, I'm hoping that they come out with other colors en dat soort dingen. Extraatjes op de sneaker waardoor het wat meer skate was. Hè? Dus de wings being more flexible, de netting being more flexible en de heel counter on the back being ook nog more flexible is ook dope. En het feit dat er gewoon Nike SB dus op de back body staat is ook nog dope. En jullie snappen wel dat op een retail voor €230 heb ik gewoon een dikke L gekregen. Waar ik niet blij mee ben. En als we gaan kijken in een size 13 gang voor de resale voor deze sneaker. Zit je om en bij de worst case scenario €350. Best case scenario €400 op het moment. Dus er is wel een kleine quick flip op deze sneaker. Maar ik denk wel in like a year and a half or 2 years later. Deze Jordan 4 SB Pine Green, which would then be, als alles goed komt, de OG, the first Jordan 4 SB. En ook nog de OG colorway. Dus OG colorway in de zin van it's the first colorway. So we're hoping other colorways come out. At least a 4 or 5 easy moet het wel halen. Vooral als er andere kleuren uit gaan komen. Dan is deze de OG van de SB van de Jordan 4. Oh jawel man. This thing is gonna go up in price. En ik ben benieuwd if there's gonna be any other colorways van deze sneaker of deze samenwerking van Jordan 4 en SB. If there's gonna be other colorways, I mean een Brett colorway? Oh my god. Of dat ze met andere OG kleuren gaan komen, maar echt OG kleuren that Jordan actually played in and then SBI's it. Is SBI'zing a word? Of skateboardizing it? Is dat het woord? I don't know, maar jullie snappen wel wat ik bedoel. If these original colorways come out from the Jordan 4, like a fire red, maar dan in een SB of een Brett, maar dan SB-versie van de Brett. I mean, that would be redonkulous. Redonkulous. Van de Jordan 4 SB gaan we verder met de Air Max 1 OG 86 Big Bubble die ook verleden week uit was gekomen. Now this was a sneaker that was a very long time coming. I mean, na 1986 hebben ze deze sneaker niet meer geproduceerd. Het is ook niet meer uitgekomen in this state, in the original state of what the Air Max 1 was supposed to be, is dus deze 86 version. De andere versie van de Air Max 1 die we kennen was a fixer for this 86 version, omdat de midsole would crack because the bubble was too big, en vooral in cold weather, and I don't know if the bubble would crack too, I don't think so, maar het was echt de midsole that would crack, waardoor ze de kader van de bubble, laat me het even zo zeggen, moest kleiner maken to prevent it from cracking in cold weather. En dat is dus de Air Max 1 die wij kennen vandaag. Maar die original, de OG, en het staat ook in de naam, de OG is gewoon de 86 version with the big bubble. Er waren mensen die dachten van wat is dit? Waarom krijgen we zo'n Air Max 1? Dit ken ik helemaal niet. En dan heb je andere mensen, dus de more OG people, die dachten van wat? Eindelijk komt de Air Max 1 binnen in its original version, one-to-one, with de 400.000 paar die ze in het eerste instantie hebben gemaakt in 1986. En dan met die probleem zijn gekomen waardoor they had to switch it. So de vraag is, did they actually make 400.000 pairs of did they stop the production midway through? Wat zijn er nou gebeurd met al die paren die dus in de winkel waren? Did they recall them or not? Who knows what happened? Toen dacht ik van, mwah, let me try it. I'll probably get an L anyway. En zo graag wou ik die sneaker ook weer niet. Maar what happened? We have the sneaker in hand and in our possession. And it's ours gewoon. En ik moet zeggen, again, hoe ik het ook nog vorige keer in hand zag. Ik dacht ook van, mwah, ik vind hem toch niet zo dope. Die midsole is toch wel anders. I mean, die bubble is wel huge.
Vooral in de size 13 gang, die bubble is monstrous. Maar jullie ziet het, de midsole is toch wel ietsjes anders dan die original, of tenminste, dan de Air Max 1 die wij kennen. Want dit is eigenlijk die original Air Max 1. All in all, hoe ik deze sneaker heb gepast on feet, ziet het er veel doper uit dan gewoon als je hem zo ziet. I mean, de shape is toch wel ietsjes anders like this than when it's on your foot. De colorways zijn gewoon dope. Ik moet wel nog erbij zeggen, buiten de midsole die ik ietsjes jammer vind, because ik was niet zo bekend met de 86 version, so I still need to appreciate the midsole. Maar there is absolutely no leather in any form op deze sneaker. Dus dit is allemaal veld. En dan heb je dus die nylon materiaal op de toebox en zo. Dope sneaker, comfortable sneaker, because if I were to feel into the midsole heeft toch wel ietsjes meer give dan de Air Max 1, de conventional Air Max 1 die wij kennen. So the comfortability hier is toch wel daar en it's a running shoe. But how I had this sneaker on foot, hij was echt wel daar, man. Dus jullie weten het, voor €160 retail, dope sneaker. Dus als we gaan kijken naar de resale van deze sneaker, I mean, op het moment zit het om en bij de €200 voor deze sneaker. So you're not gonna make anything if you quick flip this. Maar de vraag is, what is gonna happen 2 years from now? Op het moment dat de economie ietsjes beter is en dat soort dingen, what's gonna happen to the value of this sneaker gewoon? En stel je voor, they come out with other colorways with the big bubble. What's gonna happen to the OG of the OG from the OG? Ik zeg het jullie eerlijk, I don't know. Ik wil heel graag zeggen dat this is gonna be like 350, €400 when it's all said and done 2 jaar van nu, when people have more money, economy is better en dat soort dingen. But I don't know. Because there were a lot of mixed feelings about this sneaker. Dus ik weet het niet. Maar ik zeg het jullie wel eerlijk, in hand en especially on feet ziet het er veel beter uit dan gewoon zo. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 13, week 13, week 13 en natuurlijk de recapje van week 12 met de Big Bubble en de SB Jordan 4. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten en vooral over die Big Bubble en natuurlijk ook die SB'tje die deze week uitkomt, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen en YouTube doet ook niet al te moeilijk met de subscription button en de algoritme daarvan. Maar die notification bell, which is right there. Als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again. You might as well say it with me now. 1, 2, 3. Let's keep this culture going. Jullie weten zelf.